Thibaut Courtois komt terug naar KRC Genk. Niet als doelman natuurlijk, maar wel in een andere rol. Ik heb hier naast mij journalist Thomas Jansen en voetbaljournalist Marnik Geukes staan. Thomas, hij komt niet terug als doelman natuurlijk, maar hoe dan wel? Ja, daar hadden misschien veel fans op gehoopt, om hem nog eens onder die Genkse lat te zien. Maar ik denk in de rol waarin hij nu terugkomt, en dat kunnen we kort investeerder noemen, ja, dat is een veel belangrijke rol, zeker op lange termijn voor de club. Courtois gaat dus investeren, het bedrag wordt niet genoemd. En hij gaat dat ook niet helemaal zelf doen. Hij gaat dat doen via Nextplay, dat is een investeringsplatform, opgericht door Courtois en zijn zakenpartner Gonzalo Villa. Nu, die zijn nog niet eens een jaar geleden opgericht, in september vorig jaar. En die hebben intussen toch al in 3 clubs geïnvesteerd. In Le Mans, dat is een Franse, op dat moment tweede klasser, ondertussen eerste klasser, want die zijn pas kampioen gespeeld. In Extremadura, dat is een Spaanse derde klasser, die, hou je vast, 4 keer op rij kampioen gespeeld is. Dus die hebben de wind in de zeilen. En daar komt nu dus ook Racing Genk bij. Het absolute uithangbord voor Nextplay, dat moeten we wel zeggen. Marnik, jij volgt Racing Genk al lang. Wat betekent dit voor de club? Ja, het is zo dat Genk verandert van structuur. Dus het was een pure VZ2. Nu gaat een gedeelte van de club gaat in een NV gestopt worden. Dat wil zeggen dat daar ook in kan geïnvesteerd worden. Dus idealiter zijn ze zijn op zoek naar, hebben ze altijd gezegd, rond de 60 miljoen euro. Idealiter zouden dat 3 tot 4 investeerders zijn. Die gaan niet allemaal even groot zijn. Dus het is onduidelijk hoe groot het aandeel van Thibaut Courtois wordt. Maar dat precies Thibaut Courtois zich voor een stuk engageert en als eerste, ja, dat is enorm belangrijk voor de club. Qua uitstraling, naar supporters toe is dat al geweldig nieuws. Maar ook om andere investeerders aan te trekken. Dat is natuurlijk wel een naam. En als je dan als club daarmee naar buiten kan en je gaat op zoek naar nieuwe spelers die komen praten en die weten dat Thibaut Courtois is een van de mensen die gelooft in de club en die investeert in de club. Ja, dan is dat natuurlijk ook wel schitterend. Ja. Dit is voor hen het ideale scenario. Dat zij waren op zoek naar geldschieters, maar als het dan zijn van dit niveau en met deze naam, is dat een win-win-win-win situatie. Betekent dat ook dat Courtois inspraak krijgt in het beleid van KRC Genk? Nee, dat niet. Het is wel zo dat ze hem kunnen gebruiken als klankbord. Dat gaan ze ook wel doen, denk ik. Maar het is zo dat het sportieve beleid van Genk volledig in handen blijft van Dimitri de Condé. Dat ook nog, zelfs nog verlengd is, dat contract. Dus dat liep tot 2029, gaat nu tot 2035 lopen. Maar het zal zeker zo zijn dat Dimitri de Condé en Thibaut Courtois regelmatig wel eens contact hebben. En dat als er een nieuwe speler moet overtuigd worden, niet dat Thibaut Courtois dus nu 1 voor 1 allemaal gaat opbellen. Maar het is wel iemand die gebruikt wordt en die gehoord gaat worden. Maar ik zeg het eerder als klankbord dan concreet als iemand die beleid gaat voeren. Het is ook zo dat het is niet zo dat Genk in een multiclub structuur komt. Dat kan ook niet, gezien de statuten. Dus het is niet zo dat als je vergelijkt met de Citygroep, waar Lommel in zit, het is niet zo dat Le Mans en Extremadura en Genk van dezelfde groep gaan deel uitmaken. Het is gewoon zo dat Courtois en Nextplay in die verschillende dingen een aandelen hebben. In Genk zijn ze sowieso een minderheidsinvesteerder. Ja. Omdat het is ook duidelijk dat de club voor het grootste deel in eigen handen blijft. De beslissingen voor 51% zijn die aandelen, liggen die bij Racing Genk en blijft dat gewoon puur lokaal. Courtois heeft inderdaad in meerdere ploegen geïnvesteerd. Er werd ook lang gedacht dat hij in Sporting Hasselt ging investeren. Betekent dat nu dat absoluut niet meer doorgaat? Eigenlijk wel. Die vraag is hem ook op de man afgesteld. En hij antwoordde daarop van het zal hierbij blijven wat België en Europa betreft. Hij heeft niks gezegd over andere werelddelen, maar dus in België en Europa zal Nextplay op korte termijn niet investeren. Nu, dat verhaal van Sporting Hasselt, het is begonnen bij de aankondiging van de investering in Le Mans.
Toen werd er gezegd dat er nog geïnvesteerd zou worden in 2 clubs in Europa, waaronder eentje in België. Dat blijkt nu dus Extremadura en Racing Genk te zijn. Maar toen, dat was in februari van dit jaar, hadden jullie bij FC Limburg Sam Kerkhoffs te gast, die volledig waarheidsgetrouw zei van ja, ik heb al eens gepraat met Thibaut Courtois, wat Courtois trouwens ook bevestigd heeft nu. Maar verder in dat gesprek is dat nooit geraakt. Waarom, dat weten we niet. Dat zal niks tegen Sporting Hasselt zijn of niks voor Genk of zo, denk ik. Maar je moet keuzes maken in het leven. Hè. Ja, ik denk, ik heb er al mijn licht ook eens opgestoken. En wat eigenlijk de originele bedoeling, zijn originele doel zou ook echt Racing Genk geweest zijn bij Thibaut Courtois. Maar het is iemand die naar iedereen is gaat luisteren en overal geïnteresseerd is. Maar voor hen was het duidelijk dat ze waren op zoek naar een soort van vlaggenschip, heeft hij het genoemd. Hè. Om heel het investeringsvehikel, om het helemaal te trekken en om het een naam te geven. Zo was eigenlijk van in het begin KRC Genk genoemd. En ja, toen duidelijk werd dat zij de omschakeling ook gingen maken naar een NV en het ook mogelijk was, ja, dan zijn zij op vrij korte tijd naar elkaar toegegroeid. En het zou natuurlijk ook niet onlogisch zijn dat de liefde voor Genk nog groot is bij Courtois. Ja, dat is eigenlijk het mooie van het verhaal. En dat benadrukte Peter Kronen. Hè. Voor hem, hij zei, ik word hier een beetje emotioneel van ook. Omdat, ja, als je hoort bij Genk, en we hebben het Nicky Haai ook nog over verteld en zo. Dus wat zij willen meer zijn dan een opleidingsclub. Zij willen dus spelers jong halen, ofwel via de academie ofwel via de kern. Maar dan ook eerst laten presteren in Genk. Prijzen pakken in Genk. Met Courtois, die heeft de beker gewonnen. Die is kampioen, landskampioen geworden met Genk. En heeft dan de stap naar de wereldtop gezet. Dat is het perfecte scenario dat ze bij Genk zien voor eigen spelers, voor jong aan te trekken spelers. En dat gaat ook voor iedereen als voorbeeld gelden. Dus voor hen is ook op dat vlak Thibaut Courtois het perfecte uithangbord. Dat belooft. Dank u wel, Marnik en Thomas, voor jullie uitleg. En alle updates over het parcours van Courtois met KRC Genk kan je natuurlijk volgen in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.